het was gewoon niet goed. Ja, maar wat ging er dan fout? Te langzame koppeling los. Oké. Okay. En dan? Dan kom je niet lekker weg. Hoe pak je dat dan op in de race? Nou, ik denk dat ik het daarna wel redelijk heb opgepakt. Ik heb wel mannen ingehaald, maar daarna lukte het niet meer. Toen ging mijn motor weer slingeren, net als gisteren. Gisteren kon ik dan nog goed maken in andere bochten. En nu kon dat niet, omdat die grip minder was en iedereen zeg maar, in dezelfde fase stond. Zeg maar. Vandaag begon het opeens te regenen. En ja, toen moesten we op regenbanden. En uiteindelijk was het toch weer droog. Dus het was wel moeilijke omstandigheden. Ook weer in het groepje gezeten, ook weer wel vooraan gereden. En uiteindelijk op de derde plek, ik weet niet welke, het was geen bocht, het was zeg maar net uit de bocht, ging mijn achterwiel weg. Maar mijn achterwiel was ook wel meer op als die van die andere, want die man maakte er al foto's van. Nou, het ging op zich heel goed in het begin. Ik had een goede start en ik haalde meteen wat mensen in. Ik was agressief, dus ik kon veel mensen gelijk inhalen. Alleen, ik kreeg een paar tikjes over mensen en daar werd ik dus eigenlijk een beetje boos van. Dus dan ging ik weer nog agressiever inhalen en toen kwam ik op een gegeven moment, reden er drie naast elkaar. Terwijl ik er buitenom voorbij. Alleen toen kreeg ik een tik, waardoor ik in het gras moest. Ik kwam dan op de curbs, was naast trekken wel trouwens, kwam ik op de curbs. Ik remde aan en hij ging voor weg, moest rechtdoor. En toen de aansluiting met de groep kwijt en toen reed ik eigenlijk gelijk weer naartoe. Alleen ik reed er te snel naartoe in het begin. En daardoor is mijn achterband gelijk helemaal opgegaan. En dan op het laatst, toen het wat meer begon te regenen, kon ik eigenlijk niks meer met die achterband.